En vandaag in de rubriek Volkscultuur krijgen we les. En we krijgen les in de geschiedenis van carnaval. Want er is een lesbrief uitgekomen. En bij ons vandaag Wim Kremers. Welkom. Dankjewel. Die hebt metgebracht mevrouw Ricky Simons. En hier zit van de commissie Volkscultuur van Veldeke Limburg. En hier hebt de lesbrief uitgebracht. Vertel eens even wat Veldeke deed. Nou, Veldeke, dat is in Limburg een vereniging die zich inzet voor het behaat en het bevorderen van de Limburgse dialecten. Veldeke had een hele hoop werkgroepen binnen die vereniging. En een daarvan is de commissie Volkscultuur. En die hield zich dan bezig met onderwerpen die provinciebreed gedragen worden. Ja. Of die provincie precies wilt proberen. Zo moeten we. Ja. En dus nu vastlavend, de geschiedenis van carnaval. Ja. Nou, het is niet alleen de geschiedenis van carnaval, het zijn ook allemaal de gebroken en de gewoontes en provinciebreed over proberen te haaien. Deze brief is tot stand gekomen in samenwerking van de commissie Volkscultuur met een van de kringen van Veldeke. Veldeke heeft 11 kringen in de provincie. En deze keer was de kring Remunje aan de beurt. En die hebben gekozen voor het onderwerp vastelavond. Maar we moeten één ding niet vergeten. Het is niet zomaar het over carnaval. Het is gericht op Kenjer. Ja, dat is echt belangrijk. Ook dat, ja, zeker. Ja. Dat is belangrijk, want die ouderen die weten dat allemaal waar we vastelavond die Limburg gevierd wordt. Alleen die kleinen weten dat niet meer. Die denken, dat heeft alleen maar te maken met drinken en feesten en weet ik wat allemaal. En dat is nu net het goede van de lesbrief, tot hij op de kinderen geënt is. Precies, er werd niet zoveel gedronken in deze lesbrief, dat klopt. Maar je gaat het toch gewoon niet helemaal uit de wijk open, hè? Nee, er staan schon een paar pleitjes in waar mensen wel gaat lusten, dus dat komt er wel bij natuurlijk. Ja, natuurlijk. Maar het wordt verspreid ook op de basisscholen om kinderen echt kennis te laten maken met hun eigen volkscultuur. Verschillende oplagen van 1500 exemplaren. Zo. En er gaan er 400 van alle Limburgse basisscholen. Die kregen 1 exemplaar. En die hebben dan de gelegenheid om via het Huis van de Kunsten meer exemplaren aan te vragen. Als ze echt willen gaan gebruiken in de lessen. Of voor de kinderen om ze met naar huis te geven. Maar het is in het Romans, hè? Het is in het Romeins, dat klopt. Maar dat komt omdat het een samenwerking is van de commissie Volkscultuur met de kring Romein. Ja. En die hebben deze keer voor dit onderwerp gekozen. Ja, dan zit ik Pet al een beetje moeilijk kijken. Ik zie ze een keer, ik hoor wel kijken van, ik versteed het niet. Ja, dat zou andersom ook zijn. Maar toch vinden we het bij de commissie Volkscultuur belangrijk dat de kinderen dat in de gaten hebben, dat al die dialecten gaat anders klinken, anders uit zijn. Ja. Dat vind je van niet zo heel erg als het niet helemaal maar is het met lezen niet veel ingewikkelder toch? Omdat veel hebben denk ik, en sowieso kinders hebben misschien wel al moeite met het lezen van dialect. Ik weet dat ik zelf af en toe moeite met heb. Ja. En zeker als je dan een ander dialect moest lezen, dan... Je moet het toch even voor Ricky opnemen, want het zal natuurlijk heel raar zijn. Als een vereniging in Limburg die zich inzet voor het dialect, een boekje zou uitgeven in het Nederlands, dan zouden ze toch nergens meer serieus genomen worden. En ik vind het wel een taak van ouders, die dat wel nog hebben, om die kinderen in ieder geval op te voeden in dat dialect, tweetalig. En dan kunnen ze toch al gauw, we moeten het met de kinderen niet zo makkelijk maken. Nee. Dat klopt, ze moeten er met kennis maken. Dat is een van de eerste doelen van Veldeke. Want je hebt ook iedere lesbrieven uitgegeven. Ja, die liggen dit is al de 6e. Ja, en die zijn altijd in het dialect? Die zijn allemaal in het dialect, maar in het dialect van de kring die net toen aan de beurt was. En is er ook een lesbrief over het dialect om kinderen daar op te wijzen? Dat is wel een cursus voor al, eerder ontwikkeld. Maar dat is door een andere werkgroep gedaan, een andere commissie. Oké, niet de commissie Volkscultuur. Mergel was vorig jaar, dat is in het Valkenbergs is dat gebeurd. Ja. En Derweg zachten ze in Heerlen. De chotterie, ook een hele belangrijke natuurlijk, de chotterie. Ja, want welke kinderen weten dat nog, wat een chotterie is? Gelukkig weten ze dat nog. Er is nog zo'n kinderchottenfeest, zal ik maar zeggen. En dat leeft als nooit tevoren, dus onderschat het ook niet. Nou ja, carnaval leeft ook nog. Hè. Dat is zeker, vanuit het probleem toch nog niet, of wel? Denk ik niet. Nee, dat... Maar staan niet nu, daar ben ik dan wel benieuwd naar, staan niet dan nu, denk erin, die valu, die er niet zo bij betrokken zijn, misschien zelf ook al niet weten? Maar qua historie en zo. Van een heel
plezierige opmaak, hè, met leuke foto's die erbij staan. Want dat is voor basisschoolkinderen. Dat moet dan uitdagen om dan toch eens te lezen wat er in de buurt van die foto's staat. Je had 3 thema's, heb ze me verteld. In het voorgesprek. Ja. Noem die 3 thema's eens wat er in veel komt. Nou, daarvan inderdaad met die groep bijeen van wie zou dat aanpakken. Dat doen we een paar vergaderingen eerst dat uit best. En toen hebben we voor gekozen voor 3 thema's. De taal van vastelovend, de vastelovenskal hebben we voor het genoemd. Hè. De humor wat erin zit, de komt royaal aan bod. Dan als tweede onderwerp de liedjes, hè? De carnavalsliedjes zou je erin staan, hè? Ja, de muziek van carnaval, de liedjes, vastelovens, liedjesconcours, ook kinderliedjesconcours. Wat ook enorm in opkomst is de laatste tijd. Het Limburgs vastelovens liedjesconcours voor de kenjer, voor de tieners zelfs. En dat is animo zat voor, hè? Dat klopt. En het derde thema? En het derde is kleur. Kleur. Ja, dus Laat me gooien aan de kleur. Nou ja, vastelovend heeft wel 100.000 kleuren. Dat hoeft niet alleen het rood, geel, groen te zijn. Het deed me wel al deugd dat Pet dat zelfs nog weet. Hij heeft nog niet de lesbrief gelezen en heeft toch al die kleuren. Kijk, dat zijn wel ook dingen en dat is ook wel zo. Dat vind ik dat moesten als Limburger moesten dat in ieder geval weten. Of dat er nu een midden is of nee, dat is wel belangrijk dat iedereen dat weet. Ja. En ik ben wel heel benieuwd, pakken die scholen dat dan nu goed op? Dat komt er vanuit. Dat is in het algemeen al behoorlijk wat nabestellingen. Hè. Mensen die al bellen van kunnen we de lesbrief al krijgen. Maar dat kan pas vanaf maandag, want hij moet eerst nog gepresenteerd worden. Hij wordt morgen pas gepresenteerd, dus we zitten al 3 vroeg. Nog voor de 11e van de 11e komt de lesbrief uit. Hoe gaat dat gebeuren? Dat was op de rij, dat we dat nu wil je doen. Hè, in de aanloop naar de 11e van de 11e. Hoe wordt het gepresenteerd? Morgen vroeg op basisschool De Stapsteen in Herten. Oké. En daarna wil natuurlijk iedereen prins en prinses weer. Dat zit er wel in. Ja, dat zit er wel in, ja. Ja, want het is ook in dit beukje, we hebben dat rondje 2 kinderen opgebouwd. Hè. Maud en Louieke. Louieke de werd prins. En zijn zusje weet dat nog niet. En nou goed, wie dat dan... Die krijgt dat uitleg over. Uitgeroepen. Ja. Oh, leuk. Ik heb het ingekeken. Ik moet zeggen, ik ben er enthousiast over. Los van het feit dat het een dialect is, wat natuurlijk volkomen begrijpelijk is, maar de inhoud, denk ik, sluit bij elk kind aan en maakt toch helder wie zo'n beukje eigenlijk moet uitzinnen. En dat geeft natuurlijk toch veel inzicht in carnaval. Want laten we niet vergeten, de meeste kinderen die nu opvoeden, die zien carnaval alleen maar als drinken. En het heeft meer. Het heeft veel meer. En dat is eigenlijk de grote uitgangspunt. Hè? Ja,